Het goede antwoord is dus het hoge noorden. Maarten, wat maakt het noorden nou zo bijzonder ten opzichte van het zuiden, zeg maar? Du bist vorig jaar nogal negatief geweest over Limburg. Kan Drenthe wel rekenen op die genegenheid? Ja, het is een hele merkwaardige provincie. Want je komt dan uit Zwolle met de trein. En dan kom je eerst door Meppel, dat is de eerste stad volgens mij in Drenthe. Daar gaat de trein heel langzaam rijden, omdat ze eigenlijk daar nog niet gewend zijn aan de snelheden van het moderne verkeer. Dus dan loopt een man met een rode vlag voor de trein tot je Meppel door bent. Dan gaat hij iets harder rijden en dan kijk je plotseling onverwacht. Kijk je in oostelijke richting, dan denk je, grote god. We zijn verkeerd afgeslagen, we zijn op weg naar Siberië. En dan zie je ook langs de spoorbaan zie je gebochelde boeren met grote puisten. Die manke ezels voordrijven met karren met stroobalen erin. En dan is het altijd toch weer een hele opluchting als je in Groningen arriveert.